ik werk bij Avia Partner. En wat ik doe is eigenlijk het laden en lossen van vrachtkisten. Er komt een kist binnen. Wat je begint zijn voor die blokken voor, moet je eerst plaatsen. En dan kan de piloot dus zeg maar zijn rem weghalen. En als je klaar bent met die blokken zetten, dan ga je de piano eromheen zetten om de kisten bij die motoren, want daar moet veilig blijven. Na die piano maak je de deuren open, maak je open met de trap en dan ga je daarna lossen. Je moet eigenlijk op alles letten, want ja, zoals je ziet is het druk hier zo. Iedereen zit zijn ding te doen. En als je niet oplet om je omgeving in gaten te houden, dan kan je zo'n ongeluk maken. En natuurlijk, je werkt ook naast de kist. Die mag je ook niet beschadigen. Dus je bent altijd bezig, moet ook altijd opletten. En nu ga ik dollies verzamelen voor de volgende kist die komt. Zodat die platen erop kunnen. Voordat je wegrijdt moet je kijken of alles vast zit. Zeg maar, als dit los is en je rijdt en het schiet los, dan heb je zeker een probleem. Je 19 moet er nog in en dan kun je 12 dagen pakken misschien. Ik pak 12 dagen gelijk. Ja. Wat ik eigenlijk eraan leuk vind, is eigenlijk je collega's die helpen je als je hulp nodig hebt. Je werkt buiten hier zo en als het mooi weer is, is het lekker relaxed om buiten te werken met je collega's. Ja, hij is nu geladen, dus eigenlijk klaar voor het vertrek. Wat we nu gaan doen, de piano weghalen, de blokken weghalen, trappen weghalen en dan gaat hij vertrekken. Goeiedag, dus hebben we hard gewerkt. Hij is op tijd klaar. We mogen blij zijn vandaag.